Hoi, ik ben Christina en vandaag ga ik me laten opmaken door Irene en Roos. Hoi. Schoonmaken. Oké, ik haal nu de make-up er ruw af. Heel hard en pijnlijk, zodat ze het goed voelt. En ze is make-uploos. Gaan we eerst een lekkere basislaag aanbrengen. Hiervoor gebruiken we deze van Rimmel London Recover. En een lekker sponsje. Doe je lekker veel op. Maakt niet uit. Lekker veel. Zo. Zoiets. Dat moet ik dus doen. Breng je dat dik aan. Ja, lekker klonterig laten zitten. Dat geeft het mooiste effect. Dat het een beetje een oranje gloed geeft. Beetje Chinees-achtig. Oké, dit is nog iets, zoals je ziet, is dit nog iets te weinig. Dus vervolgens moeten we zo meteen nog iets meer aanbrengen. In een nog iets donkerdere tint. Ook goed hier stoppen, dan krijg je zo'n mooie kleurverschil. Dan doen we nog iets meer erop. Zo. Zo, goed overal over het gezicht verdelen, tot 2 centimeter voor de haargrens, dat geeft een mooi effect. Nou is het wel genoeg ingetrokken. Nou gebruiken we de poeder van de Hema. Doen we lekker veel. Laat het goed zien. True Mineral Loose Powder. Doen we echt heel veel erop, op de kwast. En dan brengen we gewoon zo aan. Oh! Dat hoort erbij. Voor een extra effect, lijken je schouders kleiner. Ik had een beetje van je schouder van de rust geknipt. Oh, dat gaat zo. Oké, vervolgens doen we een wat donkerdere tint van Bourjois. Die doen we erop, zodat ze nog iets donkerder lijkt. Mooi bruin. Nou, het lijkt net of ze net uit Curaçao of zo komt. En dat wil natuurlijk iedereen. Oké, nu gaan we de wenkbrauwen mooi doen. We doen eerst met poeder. Oké, we doen een mooi vormpje erop. Nemen we dit mooie vormpje. Roos kan het vast uit. Ik kan mooi van. Nee, je zit met je vingers ervoor. Doe ik weer. Andersom, dat geeft een mooi effect. En gewoon in kleuren eigenlijk. Ondertussen kan je ook nog met een potlood hier een bolletje maken. Dat is wat mooier. Zie je het effect? En je kan hem ook nog mooi als je hem lang doortrekt. Tot naast het oog. Dan krijg je wat. Krijg je een mooie look. Kijk, ik wil het nog iets lang. Dit is de basislaag. Vervolgens beginnen we met een lekkere blush. Ik gebruik de lekkere rode blush van de H&M. En die gaan we aanbrengen met een mooie kwast. En dat doe ik mijn assistente. Nee, niet te zuinig. Lekker veel. Ga hier. Ja. Ik zie het niet gedaan. Ja? Ja, dit is mooi. Oké. Maar dat kan. Zie je hoe mooi effect de wenkbrauw geeft? Ja, maakt niet uit. Volgens mij beginnen we met de mascara. Dat kan je heel netjes doen door gewoon. Zo, boven de wimpers te drukken. Is, goed. En dan vervolgens zo omlaag. Eventueel kan je ook nog wat in de wenkbrauw doen. Oké, doe je ogen open. Zie je hoe mooi effect geeft? Mm-hmm. Dan doen we nu de andere.
en doe je ogen eens open. Oké, kijk even in de camera. En zo. Dan gaan we nu de eyeliner doen. Overlicht. Dan doen we een lekkere lijn. Boven het oog. Het is het mooiste om het tot 1 centimeter onder de wenkbrauw te doen. En een beetje tot ook een beetje op de neus. Dit geeft een extra mooi effect. Omdat je zo een beetje een katachtige look krijgt. En samen met de mascara is dat heel mooi. Weet je ook hier nog een mooi puntje. Vervolgens is het ook mooi met eyeliner. Nee. Maak je hier 2 streepjes. Doe meteen. Hieronder. Eventueel kan je het ook doortrekken. Het geeft een mooi, slim, een beetje wetenschappelijk effect. Dan kan je het hier nog een beetje zo doen. Met de zijkant doe je dit. Deze kant ook, zo. Zie je wat ik doe? Mooi met de zijkant. Dan moet je even zorgen dat ze niet helemaal gelijk zijn, want dat is natuurlijk een beetje saai. Nu gaan we de lippen doen. Daarvoor pakken we een kwart kwastje en de oogschaduw. Neem een mooie blauwe kleur. Het geeft een mooi effect. Omdat het een beetje paarsig wordt. Mond dicht houden graag. Ook is het beter om eerst een doorzichtige lipgloss aan te brengen. En dan pas de oogschaduw erop doen. Dan blijft het beter zitten. Je kan het ook eerst blauw en dan de lipgloss en dan weer blauw. Wat ik nu dus doe. Je ziet al dat het mooi een beetje paars wordt. Nu gaan we weer verder. Met een blauwe laag erop nog. Kijk, het geeft een heel mooi beetje ijsprinsesachtig iets. Ik vind het zelf heel mooi. Dan gaan we nu de lip lijnen. Dat doen we met het kleine kwastje. Lekker kleurig, dat zou kunnen. Ik moet er nog 1 dingetje doen. En niet meer dat spel. Omhoog kijken. Zodat het geheel zwart is. Yo. Laat even totaal zwart zien. Beetje smoky uit. Mijn lippen. Nee. Daarvoor pakken we. Lekkere blush. Lekkere rode blush. Lekkere blush. Lekkere rode blush. Lekkere blush.